Dan doen we nou wat ruwer. Ja, we zitten hier onder... Waar zitten we hier? Onder de Nijstaat, van bier, hè? Ja. En ik heb nooit lang speurwerk heb ik al fietsen nu het snits dogs onder verder maar op het sporen ken. En hier zit er. En hier Harry, hier zit ik bij. Zeker. Harry's pop. Jong hebben de Giesbert Jaapingsprijs gewonnen, heb ik begrepen. Onvoorstelbaar. Ja. En wat zit er terug jong in, behalve Rede Wien? Nou, volgens mij, alsof het gewoon één grote bliksemskeer vast terug de beelden gaan is. Ja, hè? Ja, dat is net alles. Ja, als ik helemaal net slipt, heb je het? Nee, had ik het echt niet. Dat voel al net, omdat ik wat doorzie in de hasses hier, maar... Nou, heb je ook een gedicht wat in het bondel zit, ja, dat jullie te horen kennen? Jawel. Net al te lang, want er zit een film te vol. Sint-Wurg is de raad van Topkoks. Van Topkoks is de raad, ja bakken dit, ja bakken dat. Met name koolkeel en alles kumkwart. Sint-Wurg is de raad van Topkoks is de raad. Ja bakken dit, ja bakken dat. Met name koekjes, ja. Koekjes, om het dat. Nou zo. Verder maar, heb je nog een laatste woord voor het Frieske volks? Je muziek het maar uit. Oké.